zijn op dit moment op het weiland. We hebben hier verschillende locaties. We hebben hier aan de linkerkant hebben we de Tureluur tent. Aan de andere kant hebben we hier de Spreeuw. En hier zullen dan verschillende gasten en sprekers zullen hier komen. En als we nog even verder kijken, hebben we achter mij ook nog de Zwaan. De grote tent hierachter. En daar is ook Bill Clinton komen spreken. En dat gebeurt in een loft. Want al die 2900 onweerzigen willen vanzelfs een glimp opvangen van de oud-president van Amerika. Clinton en de orengasten zullen in elk geval een dorp zijn dat er tip-top bij leidt. Dit is nog even een last minute klus, of net? Ja, zeker. Dit wordt nog even heel snel afgewerkt. Allemaal een beetje voor de buurt, hè? Ja. Ja. Een beetje netjes uitje. Ja, het moet er weer even netjes uitzien. Alle werkzaamheden worden kritisch volgen door de Achlemers. Het is een oordruk. Ja. Ja. Nee, maar het komt goed. Zie je morgen kennen? Ja, zeker. Ik denk dat ik de eerste ben. Nee, morgen weet elke niet wat Achlem lijkt. Dat gelukkig wel, ja. En dan zorgen we nog de politie en de mensen van de US Secret Service. Maar ja, 200 sprekers, waaronder verskate Nederlandse kopsteken en Bill Clinton, is een goede beveiliging onmisbaar. Als het goed is, merk je er eigenlijk niks van als gast. Het is natuurlijk allemaal super beveiligd, maar ja, dat moet natuurlijk niet de conventie voor de voeten lopen. Dus als het goed is, merk je daar niet al te veel van. Ik zag zelfs nog mensen van de US Secret Service rondlopen. Ja, nou, we hebben dus samengewerkt ook met de mensen uit Amerika om dit allemaal goed te beveiligen, inderdaad, klopt. Mensen die het net op de gastenlijst staan, komen het dorp morgen net in. Maar de conventie is wel van zien overal live te volgen via omroeplive.nl. Oer hoe volle het jidjefeestje van Achmea krijgt kost het, wil ik geen uitspraken dienen.